Je bent raar, bota straño. Je bent blut, bono 10 cent. Je bent gek, bota loco. Ik ben blij, mita contento. Ik ben moe, mita cansa. Ik heb honger, miti namba. Ik heb dorst, miti set. Ik ben bezig, mita ocupa. Het is te duur, het is mucho caro. Dat is geweldig en zij dat tremendo. Je bent slim, bota sabi. Je bent mooi, bota bonita. Laat me met rust, la gamina pas. Dit is zij, esa quita laf. Je bent sterk, bota fuerte. Stop ermee, stop QS. Je bent loyal, bota flow. Ik ben ziek, mita malu. Ik ben bang, mita miedo. Ik ben verliefd, mita namora.